Welkom terug bij Omroep Zeeland en mooi dat u kijkt naar het weekoverzicht. Het belangrijkste nieuws van deze week op een rij. Elektriciteitsproducent EPZ wil haar kerncentrale bij Borselen na 2033 nog eens 20 jaar open houden en er 2 kerncentrales bijbouwen. Die nieuwe centrales zouden zo'n 10 miljard per stuk kosten en over 15 jaar klaar kunnen zijn. Dat schrijft EPZ in haar toekomstplan. En EPZ-directeur Carlo Wolters die sprak erover deze week in de Tweede Kamer. Inwoners van de gemeente Borselen moeten even wennen aan de plannen. De huidige centrale dus langer open en nog eens 2 nieuwe erbij. Voor mij hoeft het niet. Ja, voor mij mag het. Nou, als ze heel het land vol met al die platen doen, heb je toch helemaal geen ruimte meer. Laat ze lekker uit groen laten bloeien en dan die zonnepanelen weg. Ik had het zelf gewerkt. Altijd met plezier gewerkt. Anders is geen dingetje ervaren. Als er dan toch 2 nieuwe komen, dan kun je beter die oude afbreken. Ja, de kans dat zo'n ding misgaat, dat er iets misgaat, is heel klein. De 3 rechters in de geruchtmakende Zeeuws-Vlaamse zedenzaak vinden dat ze kunnen blijven. Dat zeiden ze maandagochtend nadat de advocaten van de vrouwelijke verdachte een wrakingsverzoek indienden. Volgens de advocaten houden de rechters te weinig rekening met de gezondheid van haar cliënte, die ernstige nierproblemen heeft en daardoor niet bij alle zittingen kan zijn. Volgens de rechters en de officier van justitie valt het wel mee met die medische problemen. De vrouw staat samen met haar partner terecht voor jarenlang seksueel misbruik van de 2 dochters van de vrouw. De Zeelandhallen in Goes staan op dit moment noodgedwongen leeg, omdat er door corona natuurlijk geen grote bijeenkomsten met vele honderden mensen gehouden kunnen worden. Maar zouden de hallen dan niet in de tussentijd gebruikt kunnen worden door Zeeuwse scholen? Dat staat in een plan van een reclamebureau uit Goes. Volgens dit bureau kan bijvoorbeeld een hogeschool als de HZ de hallen gebruiken voor bijvoorbeeld workshops of toetsen, waarbij studenten dan ver genoeg uit elkaar kunnen zitten. In coronatijden staan de Zeelandhallen vooral leeg. Maar ze zouden binnenkort wel eens gebruikt kunnen gaan worden voor onderwijs. De ruimte in de Zeelandhallen is groot genoeg om vergrote leslokaal te maken, zodat leerlingen elkaar toch 1 keer in de zoveel tijd kunnen zien en dat een leraar eigenlijk op de ouderwetse manier zijn les kan geven. Het reclamebedrijf LMG heeft een plan ontworpen om de hallen coronaproof te maken. Want zij zien met inachtneming van de coronaregels mogelijkheden. De Zeelandhallen is op provinciaal beleid altijd aangewezen als een soort van noodlocatie voor de hele provincie. Je zou kunnen zeggen dat dit moment eigenlijk een moment is waarop je zegt dit is nood. Ook op sociaal gebied voor jongeren. En dus zou het een mogelijkheid kunnen zijn om daar op een coronatechnische verantwoorde manier bepaalde lessen door te kunnen laten gaan. De HZ, University of Applied Sciences, zou zo'n ruimte goed kunnen gebruiken. Ja, het biedt ons gewoon extra mogelijkheden om voor wat langere termijn gebruik te kunnen maken van een externe locatie. Waarbij je ook wat grotere groepen kan ontvangen. Ook vanwege van het welzijn, dat we mensen ook gewoon kunnen laten ontmoeten. Die binding die echt wel belangrijk is, ook bij studenten en docenten, om dat goed te kunnen organiseren. En daarnaast biedt een locatie als de Zeelandhallen wat minder logistieke uitdagingen, omdat je wat te maken met een grotere oppervlakte, waardoor je het kan inrichten nagelang het gebruik wat je voor ogen hebt. Onderwijs heeft een uitzonderingspositie als het gaat om het aantal mensen dat bij elkaar mag komen, als ze maar 1,5 meter afstand houden. Maar aan het gebruik van de Zeelandhallen zitten nog wel een paar voorwaarden. Het moet veilig zijn, dus we moeten het goed kunnen organiseren. Het moet uitlegbaar zijn naar onze studenten, naar onze docenten, naar onze collega's, maar ook naar de buitenwacht. Dat mensen ook snappen en begrijpen dat wij dit doen en dat ze dat ook accepteren. En er moet draagvlak voor zijn. Op het moment dat we merken dat dat niet zo is, dan zullen we het ook niet doen. Ik denk dat we heel even ook moeten kijken naar wat de regelgeving wordt voor de komende persbijeenkomst, bij wijze van. En dan dingen niet moeten overhaasten, maar ze juist heel goed doen. Zodat ze op lange termijn, voor een langere periode, voor meerdere scholen kunnen gelden. René van der Laan uit Tolen mag zich een jaar lang de beste onderwaterfilmer van Nederland noemen. Hij maakte met zijn 4 minuten durende film Dark Future indruk bij de jury van het NK Onderwaterfoto en Videografie. De meeste scènes heeft hij opgenomen in de Bergse Diepsluis bij de Oesterdam. Van der Laan wilde in zijn film de milieuvervuiling in de wateren laten zien. Het filmpje toont onder meer plastic dat in het water drijft en netten waarin vissen vastzitten. Zeeland schrikt als dinsdag bekend wordt gemaakt dat jeugdzorgorganisatie Intervents wordt opgeheven. Het werk wordt verdeeld over 3 andere Zeeuwse jeugdzorgorganisaties.
Intervens begeleidt rond de 1100 Zeeuwse kinderen die zware zorg nodig hebben. Het personeel werd dinsdagmiddag op de hoogte gebracht van het nieuws. In onze beschikkingen van de kinderrecht staat Stichting Intervens. Dat verdampt. Hoe gaan we dat doen? Nou, dan zeggen ze dat ze een projectgroep in het leven gaan roepen om bij ons te gaan kijken hoe het gaat. Maar allemaal onzeker. Wij hebben met mensen te maken die al in onzekerheid leven. Die geven wij zekerheid door hen te helpen en te ondersteunen. Nou gaan wij onzeker staan. Wat denk je wat dat bij die gezinnen doet? Triest denk ik, zoveel onduidelijkheid en geen antwoorden. En ja, moet ik ervan zeggen, ik moet het even tot me laten bezinken. Ook van de gezinsmanagers, hoe het moet gaan in de toekomst met overdrachten. Want er zit er natuurlijk nu een hoop jeugd bij ons. En die worden nu straks onderverdeeld bij 3 andere GI's in Zeeland. En ja, dat gaat niet zomaar. Dus nou ja, en ik denk dat de gemeentes daar nog geen goede oplossing voor hebben. Dus het kan nog wel eens een doemscenario worden. Bij Westdorpen is na een tip een drugslab gevonden waar de harddrug crystal meth werd geproduceerd. Bij de inval zijn 5 mannen uit de Dominicaanse Republiek en Mexico gearresteerd. Volgens de politie gaat het om een groot lab. We zijn vanmorgen gestart met specialisten van de politie en van een NFI. En wat zij inderdaad teruggeven is dat het echt om een groot lab gaat. Wat dat dan precies inhoudt, dus hoeveel er geproduceerd is, dat wordt op dit moment allemaal onderzocht. En de 5 verdachten zitten vast. Wat gaan we doen met 60 miljoen? Vorige week werd bekend dat Zeeland 60 miljoen euro krijgt van Europa om de Zeeuwse industrie te vergroenen. En dinsdag legt de provinciebestuurders hun kaart op tafel in een tijd dat Zeeland de wind mee lijkt te hebben. Zeeland beleeft lucratieve weken, lijkt het. Het begon met 20 miljoen van het kabinet voor Zeeland uit de compensatiepot voor de marinierskazerne. Om meer vernieuwende bedrijven naar Zeeland te halen bijvoorbeeld. Verkeersminister van Nieuwenhuizen gaf samen met de Vlamingen 30 miljoen voor een sneller goederenspoor tussen Gent en Terneuzen dat straks ook personen moet gaan vervoeren. Daarna kreeg Zeeland van minister Wiebes een felbegeerde aansluiting op windmolenpark op zee IJmuiden-Ver, dat ons veel schone groene energie oplevert. En als klap op de vuurpijl dus 60 miljoen euro uit Brussel. Vandaag gaf het dagelijks provinciebestuur aan wat ze met die 60 miljoen gaat doen. En dan kun je denken aan het leggen van buisleidingen van de ene naar de andere fabriek, zodat de afvalstof van de een grondstof van de ander kan worden. Je kunt ook denken aan het opzetten van een waterstoffabriek, want waterstof kan een nieuwe drager zijn voor de fabrieken om echt te kunnen verduurzamen. In deze tijd zie je dat er een heleboel fondsen vanuit Europa beschikbaar worden gesteld. Dat heeft te maken met herstel na corona. Het heeft te maken met de verduurzaming die Europa wil, ook in de industrie. En die middelen komen nu beschikbaar en dat zijn grote getallen. Maar dat komt ook omdat het verduurzamen van de industrie ook gewoon echt veel geld vraagt. Wij kunnen met deze 60 miljoen een enorme stap zetten in de verduurzaming van de industrie en daar zijn we blij mee. De testcapaciteit in Zeeland is nog nooit zo hoog geweest als nu. De GGD kan ruim 1900 Zeeuwen per dag testen op het coronavirus. En met een uitslag vaak binnen 24 uur. En daarnaast kan het nog sneller als je betaalt bij een commerciële snelteststraat. Binnen een kwartier weet je dan of je wel of niet het coronavirus bij je draagt. Al wordt er wel getwijfeld aan de betrouwbaarheid van die sneltesten. En dan mag ik flink gaan snuiten. Dan ga ik naar binnen en dan kom ik zo meteen bij u terug. Okay. Hier weet je het binnen 15 minuten. Dit is de snelteststraat bij landgoed Rijkholt in Geersdijk. Kosten €100. Het geeft een geruststelling. Je hebt ook veel ouders met kinderen bijvoorbeeld die anders echt thuis moeten blijven van school. En die dan zeggen, ja, dat heeft ook een grote invloed op het gezin. Want dan moeten beide ouders ook thuis van werk blijven. Dus je hebt gewoon snel zekerheid. Ik denk dat dat het allerprettigst is. Komt-ie aan, hè? Je laten testen kan op 2 manieren. Via de GGD als je klachten hebt of via een commerciële teststraat als jij of je baas het wil weten. De GGD heeft 7 teststraten. Samen goed voor 1900 testen per dag. Hier is de uitslag vaak binnen 24 uur. In Wemeldingen, Schravenpolder en Geersdijk zijn snelteststraten. In Geersdijk worden zo'n 30 mensen per dag getest. De reacties van de mensen die zijn heel wisselend. De een vindt het spannend, de ene vindt het wat minder spannend. Ja, en we kunnen toch wel een steentje bijdragen zo. Er is discussie over snelteststraten. Verschillende medici vinden dat de testen het meest betrouwbaar zijn als er ook een keelmonster wordt afgenomen.
En dat gebeurt bij snelteststraten niet. En er wordt betwijfeld of de medewerkers alle monsters wel diep genoeg afnemen. In Geersdijk staan ze achter de manier van testen. De test is net zo betrouwbaar als van de GGD. Dus het is een antigeentest. En als de test hier positief is, dan geven wij het ook door aan de GGD. Zodat zij het weer mee kunnen nemen in hun bron- en contactonderzoek. De crystal meth die in het aangetroffen drugslab in Wersdorpen werd gemaakt, is woensdag onder strenge bewaking afgevoerd. Het gevonden drugslab is het gesprek van de dag in het Zeeuws-Vlaamse dorp. Dat is natuurlijk Breaking Bad in Westdorpen. Zo heb ik dat ook op Facebook gezet. Ja, is ernstig. Er is hier al vaker dingen gebeurd. En omdat mijn dorp zijn dicht bij de grens. Ze kunnen makkelijk naar België, naar Luxemburg, ze kunnen Duitsland. Dus nee, daar schrik ik niet van. Ik woon hier sinds een paar weken en dan zie je zoiets in één keer. Dat is heel vreemd. Het Lodewijk College in Terneuzen heeft per direct een van de 2 locaties gesloten. Het aantal coronabesmettingen liep te snel op en er zaten te veel docenten thuis in afwachting van een testuitslag. Het besmettingscijfer van Terneuzen is sowieso landelijk gezien al hoog, zoals jullie waarschijnlijk weten. Maar het besmettingsgetal van de school ligt daar nog met een factor 2,5 boven. Dus daaruit denken wij toch te kunnen zien dat de school ook een motor is onder het besmettingsgetal van de gemeente Terneuzen. Waarom heeft u vanochtend de beslissing gemaakt om de school te sluiten? En vanmorgen meldden zich een aantal medewerkers achter elkaar die ons meedeelden dat ze klachten hadden, thuis bleven en zich moesten laten testen. En dat baarde ons dusdanig zorgen dat we besloten hebben om verdere maatregelen te nemen. Ook omdat de betrokken medewerkers op een vitale plek in de organisatie werkten en het ook wel lastig werd om de zaak nog draaiende te houden. Je zou het met dit regenachtige weer van de afgelopen periode niet direct zeggen, maar het heeft het neerslagtekort in Zeeland nog altijd niet opgelost. En de verwachting is dat dit voorlopig ook niet gaat gebeuren. De ondergrond is gewoon echt droog. Is het droger dan andere jaren? In de ondergrond, ja. Nou, voor de landbouw was het natuurlijk sowieso al een groot watertekort in de zomer. Niet extreem, zoals 2 jaar geleden, maar toch zo'n 100 mm. En het algemene watertekort, ja, sinds 2015 hebben we eigenlijk geen nat jaar meer gehad. Dit jaar is ongeveer een maand tot iets te nat aan het worden. Maar er is nog ongeveer 100 tot 200 mm watertekort, zo globaal gezien. Dat het droog is merken ze ook goed in Zuid-Beveland. Een speciaal aangelegde installatie om regenwater op te vangen en vervolgens diep de grond in te sturen om het daar op te slaan, staat al een half jaar geduldig te wachten. We hebben nu toch wel, zitten we in de naperiode zeg maar, van een hele droge zomer. Waarbij het water in de ondergrond, het grondwaterpeil enorm gedaald is. En heel weinig water in die ondergrond zit. Heel veel mensen hebben toch wel gemerkt dat het veel geregend heeft. Alleen dat duurt heel lang voordat het weer eens in de ondergrond zit. En daar heb je ook nog wel iets meer regen voor nodig dan dat we nu gehad hebben. Hier hebben we de computer die alles aanstuurt. Dit zijn die putten die buiten staan. Die corresponderen met een veld. En dit is dan de hoogte per put. Je ziet hier zelfs al dat hij hier in het rood staat. Dus dat betekent dat hij wel heel laag is. Het neerslagtekort geldt overigens niet voor heel Zeeland. De natste plaatsen van de laatste maanden waren Tolen en ook gemeente Sluis. En ook de Kop van Schouw was redelijk droog. Dus dat zijn zo'n beetje de variaties. Nu nog geen druppel. Wordt u al zenuwachtig? Nee, ik denk als ik zo de wolken zo rond me zie, dan gaat het nog wel een keer regenen vandaag, denk ik. En is het vandaag niet, dan is het volgende week. En is het volgende week niet, dan is het over 14 dagen. Die regen komt. Het was een ongeluk, zo verklaart een man uit Domburg dat hij deze zomer de 21-jarige Kesban in Middelburg neerschoot. Vrijdag stond de verdachte voor het eerst voor de rechtbank. Omdat er nog veel vragen zijn, besloot de rechter dat de verdachte voorlopig nog vast blijft zitten. Op woensdag 26 augustus wordt de 21-jarige Kesban in haar hoofd geschoten. Dat gebeurt in een woning aan de Burggang in Middelburg. Direct na de schietpartij wordt een 26-jarige Domburger aangehouden als verdachte. Volgens de politie zouden de twee een relatie hebben, maar de familie zegt dat dat onduidelijk is. Kesban wordt in coma gehouden. Haar familie start een crowdfundingsactie. Kesban vecht voor haar leven en het is onduidelijk hoe ze eraan toe zal zijn als ze uit haar coma komt. Na bijna 2 maanden ontwaakt Kesban op 21 oktober uit haar coma. Haar familie laat weten dat ze niet meer in levensgevaar is.
Dat jeugdzorgorganisatie Intervents ophoudt te bestaan is verschrikkelijk voor de betrokken kinderen en jongeren die door Intervents worden begeleid. Dat vinden leden van een gezin dat in 2017 het slachtoffer werd van een familiedrama. De leden worden nu nog steeds door Intervents begeleid. 2017 was een hel voor het gezin van Rambo en Sylvia. Hun vader vermoordde toen hun moeder en pleegde daarna zelfmoord. De 5 kinderen bleven achter en Intervents ving ze op. Hoe is het nu met jou en je familie? Het gaat op dit moment heel goed. Door onze voogd ook, weet je wel. Onze familie zelf heeft een hele sterke band. Dus dat wordt sowieso niet zomaar kapot gemaakt. Ja, dit heeft wel heel erg een klap in ons gezicht gegeven, waardoor we wel heel veel zorgen hebben. Ook met mijn zusje bijvoorbeeld. Ik weet niet hoe dat nu verder gaat. Ik vind het gewoon geen goede beslissingen van de gemeente. Er is gewoon een band. Er is gewoon een team, vind ik. Er is gewoon een team. We kunnen dingen bespreken. We kunnen dingen uitleggen. We kunnen dingen aanpakken. We een plan van aanpak maken en het doen. En het uitvoeren. Dat heb ik bij Intervents wel. Maar bij de gemeente sinds 2017 niet. Broer en zus maken zich grote zorgen voor de toekomst als ze het zonder Intervents en hun vaste gezinsbegeleider moeten stellen. Waar ben je bang voor? Dat er geen goede beslissingen worden genomen. Er is geen vertrouwen en je kan niet op iemand bouwen die je niet kent. Vooral niet met zo'n heftige verleden. Ik heb zorgen van hoe gaat het nu verder? Intervents verdwijnt. We zijn niet geïnformeerd waar mijn zusjes daar naartoe gaan. Wie onze nieuwe case manager wordt. Wat de plannen zijn. Ik weet de plan van de gemeente niet. Ik weet de plan van aanpak niet. Ik weet helemaal niks. Het is als een bom komen vallen. En ja, we staan machteloos. Intervents moet stoppen om financiële redenen. Het gezin vindt het onbegrijpelijk. Als het alleen maar om geld draait, dan komen we nergens in deze wereld. De vestiging van het Lodewijk College aan de Zeldenruslaan in Terneuzen blijft nog tot en met volgende week woensdag dicht. Eigenlijk zou de middelbare school pas zondag bekendmaken wat er zou gebeuren. Maar gezien de besmettingscijfers op de school bleek opening op maandag niet mogelijk. De kinderen krijgen zoveel mogelijk online les. Er komt geen algemeen Zeeuws verbod op karbietschieten, zeggen de burgemeesters van de 13 Zeeuwse gemeenten. Elke gemeente heeft zijn eigen APV, een algemene plaatselijke verordening. En voor een karbietverbod blijkt per gemeente maatwerk nodig. Vorige week nog hoopten de Zeeuwse burgemeesters wel op een algemeen verbod, maar dat blijkt dus niet mogelijk. Daar waar karbietschieten straks wel is toegestaan, gelden strenge coronaregels, afstand houden en geen samenscholing of evenement. Tot zover het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. U bent weer bij. Morgenochtend bij Omroep Zeeland tussen 9 en 12 Geloof in Zeeland. Een gezamenlijke kerkdienst in deze coronatijden. En dan ben ik er morgenavond om 6 uur weer met het Zeeuwse nieuws. Dus nog een hele fijne Sinterklaasavond en heel graag tot morgen.